We zijn vandaag uitgenodigd bij Ludo Giels, een uniek persoon in de Belgische kunstwereld. Hij staat bekend om zijn metaalassemblages. Van oude motoren, schrijfmachines en schroot creëert hij bewegende figuren met een flinke dosis humor. Wij gaan eens bij hem kijken. Ludo, heel leuk dat we hier bij jou thuis mogen zijn, dat je ons wil ontvangen thuis. Kun je eens even vertellen wie Ludo is en mag ik nou eens weten hoe dat u zo bent begonnen, hoe die kunst allemaal zo is ontstaan? Ja, dat doe ik met plezier. En feitelijk is dat allemaal begonnen in Kruisdorp. Dat is een gehucht van Kloosterzande aan de Schelde. Daar had ik dat was in de tijd van het Baalhoekkanaal, ik weet niet of je dat herinnert. Zo, al die huisjes moesten feitelijk weg. En dan waren die huisjes heel goedkoop. Heb ik daar een huis gekocht als atelier. En dan ben ik begonnen te werken in ijzer. Want voordien werkte ik alleen in aluminium. En maar daar begon ik met ijzer. En dat ijzer, dat ging dan, die onderdelen, dat was het moment dat dat scheepswerf De Klerk van Kruispolderhaven verhuisde naar Walshoorde. En er waren veel dingen die in het slik gebleven zijn, die ik er ging uithalen en daaruit beelden maken. En ook een grote hulp had ik aan de hoefsmid in Kruispolderhaven. Daar kan ik ook altijd recht voor een beetje hulp. Ja. En zo zijn feitelijk de eerste ijzeren beelden ontstaan in Nederland. Ja, maar u had al iets mee kunst, want ik neem aan dat er toen nog geen scholen voor waren. Ja, natuurlijk. Ik had al zeker met kunst. Ik had al academie gedaan en ik had geschilderd. Maar in het academie heb ik dan ook beeldhouwen gevolgd. Maar dan lag mij niet zo dat kappen en dat plasteren gedoe. En dan zijn ik begonnen in aluminium. En dan was ik voor de leerlingen een slechte leerling, want ik volgde de lessen niet zoals het hoorde. En dan moest ik bij de directeur komen en die zei tegen mij: ja, ik heb klachten over u, maar ik heb geantwoord: jij bent de enige die aan kunst doet, want de rest kopieert. En u maakt nieuwe dingen. Ja, en dan was ik natuurlijk al gecharmeerd. Ja. En dan kon ik verder gaan. Hè. Ja, want u wordt ook wel een assemblage kunstenaar genoemd. Dat betekent dus dat je allemaal oude spullen recycelt? Die assemblagekunst die heb ik verder geleerd van een beeldhouwster in Schravenwezel. Die maakte ook maar grote beelden in ijzer, ook van een scheepswerf. En daar, die vrouw die ging er voor 3 weken in verlof naar Spanje en die vroeg, want die had 2 paarden, en die vroeg voor die 3 weken op haar paarden komen te passen. En dat heb ik gedaan. En tussentijd had ik 2 beelden gemaakt als ze terugkwam. Zo is het feitelijk nog altijd maar verder gegaan. Ja, maar wat was de eerste vondst dan? De eerste vondst kwam natuurlijk van de scheepswerven. Dat waren die buizen. Ja. En daar armen aan en hoofdje erop en hij had een figuur. Hè. Ja. Ik heb er daarin staan. Ja. En in Kruisdorp heb ik ook veel gemaakt, van buizen ook. Ja. En dan ook van de resten die ik vond in de scheepswerf van De Klerk. Want die moet ik dankbaar zijn. Vader De Klerk was een goede vriend van mij. En hij heeft mij echt geholpen voor de juiste stukken te vinden en zelfs te maken. Ja, want als je nou iets vindt, hè, zie je dan gelijk al, dat ga ik ervan maken, net als met dit, dat is dan een porselein. En zie je dan gelijk van, ik ga daar een vrouwtje van maken? Ja, natuurlijk. Dat is allemaal een beetje toeval wat je vindt en waar je ergens iets in ziet. Het kan soms zijn dat ik iets zie, dat het zelfs een half jaar duurt, voordat ik er iets kan van maken, dat ik zeg, ja, dat en dat moet erbij, hoort erbij, en dan wordt het een beeld, ja. En als je nou zo langs het strand loopt, heb je dan alles bizarre dingen gevonden? Dat je denkt van, ja, dat is nog een ander verhaal. Hè.
tijdens mijn strandjutten, noem ik dat, zal ik maar noemen, Jutten. heb ik veel stokjes en alle spullen opgeraapt. En er staan ook beeldjes van. Ik kan die dus straks laten zien. Ja, ja. En, maar nou ben u ook nog elke dag in uw atelier te vinden, hè? Of in de werkplaats, waar mag ik het noemen? Ja, en wij noemen dat hier in België een atelier. Een atelier, hè? en dat vindt u nog altijd leuk? Of zegt u van, dat doe ik nog elke dag? Of zegt u van, nou... Dat is mijn wereld. Ja. Dat doe ik elke dag. Ja. En als ik er niet geweest ben, dan voel ik mij een beetje schuldig. Oh ja? Ja, ja. Ja? En zo'n ontwerp dan, hè, dat je dat maakt, hè? Want wij zien in uw atelier dan dat u aan iets bezig bent. Zit dat in uw hoofd of maak je daar eerst een tekening van? Of... Nee, dat groeit in mijn hoofd. Dat groeit in mijn hoofd. En soms mag ik wel, als ik iets zie, rap een schetsje maken dat ik het kan houden wat ik ga doen. Ja. Ja, dat ik het niet zou vergeten. Ja, maar je maakt ook net als dat typemachine meisje, of dat rokje, van weggegooide spullen of gekochte spullen, maak je toch wel heel wonderbaarlijke, bewegelijke figuurtjes. Ja, Want het is ook heel leuk om naar te kijken. Ja. En ook van oude schroeven en veren zag ik liggen. Afijn, ik zag van alles. Dus. Ja, dat is ook een apart verhaal. Op een zeker moment komt er een vrouw binnen en die gooit daar een oud schrijfmachine binnen in zijn atelier. Ze zegt, maak daar maar iets van. Ik zag niet direct wat ik daar zou kunnen van maken. Ja. En dan heeft er zeker 3 maanden gelegen dat ik zeg, ja, ik ga dat toch eens uit elkaar prutsen. En dan heb ik dat uit elkaar gehaald en dan heb ik daar een rokje van gemaakt. Ja. En dan zo een bovenlichaam van een stuk uitlaat. En zo is dat een beetje gegroeid. Want er zit natuurlijk alles in. Er zitten dingen, onderdelen van fietsen. De benen bijvoorbeeld zijn pedaalassen. Ja. En de nek, dat is de as van een voorwiel of een achterwiel. Oké. Het is daarom dat je ze kunt draaien, het hoofd kunt draaien. Ja. En de ogen, dat zijn radertjes ook uit het schrijfmachine. En de haar zijn de hamertjes die op het papier komen. Ah, ja. Die op het papier gehamerd worden, ja. Ja, en ze hebben ook best wel een beetje karakter, hè? Het ontwerp. Ja, probeer natuurlijk. Ja. Dat is wel het mooie. Te laten bewegen, het hoofd laten bewegen, soms het trok laten bewegen. Ja. En er zit ook een bepaalde humor in heel veel beeldjes, vind ik. Dat erbij, Dat is ook de bedoeling. Dat allemaal een beetje geutig is. Hè? Ja. Ik denk dat mijn karakter zo'n beetje is. Ja. Waar ben u nou mee bezig? Nu ben ik ook mee voor een letterrokje bezig. Voor Verbeke Foundation. Ja. Oké. En natuurlijk, dat is niet eenvoudig. Want zo'n schrijfmachine uit elkaar halen, daar zitten wel een paar uren aan. Ja. En dan mogen ze niets beschadigen. Maar door de jaren weet ik wat ik kan gebruiken en hoe dat ik het moet doen, zodat het toch wel redelijk vlot gaat. Ja. Wat is uw grootste werk nou? In meters bedoel ik dan? Ja, dat zal bij Verbeke staan. Oh. Ja, dat zal. Maar dat is heel eenvoudig. Van de boot, dat heb ik nog niet verteld. Want de meeste beelden die ik maak, dat is van een schip. Een boot die gezonken is in de Schelde in 1953. En die was geladen met cement. En die kon ze in die tijd niet lichten. En dat hebben ze niet beter gevonden als er laten ontploffen. In stukken laten ontploffen. En na jaren, bij laag water, zijn ik die stukken die er overgebleven zijn, gaan uithalen. En daar zijn ik beginnen met beelden maken. En van sommige van die beelden worden dan in brons gemaakt. Ja, die worden dan nou in brons gegoten. Gegoten, ja.
Verkoop je ook je werken of heb je zoiets van... Ja, verkopen, maar ik ben geen handelaar. Het is niet dat ik die zeg, van, het is hier een winkel of... Nee. Nee. Maar wel tentoonstellen. U gaat wel naar... Ja, vroeger wel, maar nu is het toch... Ja, het is hier al een grote tentoonstelling. Ik heb er verschillende tentoonstellingen gehad in Antwerpen. Ik heb het zelf in München gehad en zo, ja. Oké. Ja. Zo. En in Hulst ook, ja. In Terneuzen ook, dat is jaren geleden. Ja, onlangs op de Grauw, hè. Ja. Maar het is gewoon een virus eigenlijk, hè, wat dat u hebt, hè. Een virus om dit te doen. Ja, en van die virus raakt niet vanaf, hè. Nee, als je uw leeftijd bent... Dan... Ja, maar ooit ben u begonnen, heb ik gelezen, hè, met beeldhouwen en schilderen. Nee, ik ben gewoon mee schilderen. Mee schilderen, ja. Dat ik academie gaan schilderen. En daarnaast heb ik dan beeldhouden ook gevolgd. Ja. Maar daar heb ik het verhaal al verteld. Ja, maar... Als slechte leerling. Ja. Maar dat schilderen, dat doet u dan niet meer? Nee, ik heb dat nog lang gedaan. In de primitieve vorm zo. Naïef, ja. En daar heb ik toch wel... en ik denk ook een paar 100 stukken van gemaakt. En dat was allemaal in papier, kleine stukjes. En op een zeker moment was ik dat beu. En ik had dat met oud papier gezet. Oei. En toevallig, maar alles hangt toch een beetje van toeval af, komt er een handelaar binnen en die zegt, wat staat dat hier te doen? Ik zeg, dat verdauwd papier. Die bekijkt dat, ik geef er zoveel voor zitten. En die heeft dat meegenomen en je vindt die soms nog op het internet, dat is te koop, hè. Ja. Want dat wil ik net zeggen, we leven eigenlijk in een weggooimaatschappij. Wat vindt u er nou van dat mensen mooie dingen weggooien of oude dingen en dan denk je wel eens van, nou dat kan ik eigenlijk wel gebruiken. Dus natuurlijk, dat is wel iets. Je hebt misschien buiten gezien, er staan van die grote machines feitelijk. Ja. Dat zijn ook landbouwwerktuigen die staan te vergaan en ik probeer er dan toch iets anders van te maken. Niet voor te verkopen, want dat is ik zeg veel te groot en ook niet zo aantrekkelijk, vind ik. Maar van dat een heb je dan van een onderdeel van de aardappelplanter, van het onderdeel heb ik een oud boormachine opgezet, een heel groot oude boormachine, dat ik nooit niet gezien had. En dat noem ik dan op zoek naar het hiernamaals. Ja. En daar kunnen ze mee doen wat ze willen, wat ik zo wil doen. Hè. Ja, u houdt wel mensen een spiegel voor, hè? Ja. En ik begrijp dan er hier ook andere kunstenaars er eigen uit kunnen leven en dingen kunnen maken. Andere mensen, andere kunstenaars die aan hier komen? Ja, natuurlijk. Alle kunstenaars zijn welkom. Ja. En er zijn er verschillende die al gepasseerd zijn en er zijn er ook die blijven. Ja. Heb ik nu mijn achterkozijn, journalist van de VRT geweest met mijn pensioen. En die komt hier van fietsen, tafels maken. Ja. En die fietsen, en dan bovenop komt er een verkeersbord, 60 km/h of zoiets. Ja, bijzonder. Ja. Want, nou Ludo, ik wil jou ontzettend bedanken dat we hier mochten zijn. We gaan nog een kijkje nemen. En ik hoop dat je heel veel mensen geïnspireerd hebt om kunst te maken en om vooral met hun handen bezig te zijn. Heel veel bedankt. Graag gedaan. Nou, het bewijst dus dat kunst niet alleen tijdloos is, maar dat passie ook geen leeftijd kent. Ludo Giels die heeft ons verrast met prachtige humoristische creaties. We hebben genoten van zijn wondere speelse wereld. Dank u wel.